helemaal naar 33. En vanaf wat zijn alle scootjes al meer dan 40 punten. Wat zijn 41, Drachten 48, Ljouwert 49. En op dit papiertje staat nog altijd 61 punten voor Langwar. Maar hoe is het met Langwar? Dat scootje wat op Starum het tuig naar beneden gooide en de wedstrijd verliet. Nou, Langwar die had van de morgen bij het palaver net onwijzig west. Ha ik te kennen, jong, dat ze Joert net starten zullen. En dus op dit stuit zullen we nog maar 12 scootjes. Het is nog net helemaal definitief dat ze in Lemmert net weer ontsluiten bij de vloot. Maar de kans is liets. Alleen nog officieel moet Langwar nog importeren met de SKS. En eerst dan wordt het duidelijk of Langwar nog een keer te zien is. 10 minuten voor het begin van de wedstrijd hier op de Hegemermar. En Elke, hoe ligt het ermee? Hebben we een beetje netjes baan erin voor het publiek? We hebben een gate. Het bordje A op het schip. Dat houdt in dat we 2 bovenste tonnen hebben, zodat de hele wal aan de waardseinde-kant voorzien wordt van een mooie slag van de scootjes hopelijk. En de commissie had al onjoen goed in de war. Nou ja, hoe zeg je dat? Goed ermee bezig te wezen om de boeien er iedere keer recht op de wind in te lezen. Want de wind skift het behoorlijk, zeiden ze. Hij is zuidoost, een windkrachtje 3 op dit stuit. Het zou wat wees dat hij er nou wat verder uitzakte. Maar voor eerst staat er een prachtig mooi koeltje voor een eerlijke strijd. Ja, dus heißt, we hebben een gate, maar wordt het hier net neemt een songles? Excuus. Ja, ik ben al helemaal in de band van de gate. Maar, van Starum nog? Van Starum, maar het is een songles. En we hier in baan A, dat betekent dat ze de meest stuurboord boei als eerste bakboord rondgaan. Die moet ze aan hun linkerkant lezen litten. Ja, nog 12 scootjes dus in het wedstrijdwetter. En wat dat onbelangrijk is, het natuurlijk een heel eigenaardig kampioenschap dit hier. We begon alle keer al met het jouwste scootje wat na 2 wedstrijden aanhekken. Nou dus Langwar, net meer in actie die tweede weken al het eerst. Voorlopig net. En dus maar te hopen dat het nou een beetje normaliseert en dat de scootjes die er vol binnen alle omtinking krijgen die ze verdienen. Ja, het is een strijd voor maar zowel hechte punten als dieptepunten. Nou, de dieptepunten hebben we al neemt 2 scootjes voort, maar let ik even de hechte punten. Jonge skippers die voor het eerst dit kampioenschap maken en ik gewoon lekker de boel op hun kop zetten. Het veen als prachtige uitzitter daarvan, Sietse Brouwer, nestelt zich gewoon stevig bovenin. Er komt nog eens een keer bij dat hij de minste wedstrijd die er aan had een 6e plakswest is. En daar kan geen één oorskiptie kan daar onttippen. Dus mochten zij eens een keer een mindere dag hebben, dan maakt dat voor hun voor eerst nog net zo voluit. Nee, dat is bijgelijk al een heel verschil met Grauw. Die had als meeste resultaten Alve staan. Zuidwesthoek een 10, Snekerpan een 9. Ja, en dan zelfs de Akkermers, die had zelfs een tredje staan. Dat wie trouwens wel voortdurend een vraag uit het publiek wij van hoe zit dat nou? Stel nou Langwar, die loopt haar waarom uit het kampioenschap. Zou dat dan ook inhouden kennen dat dat protest van Langwar, Sien, Akkerem, dat dan verdwijnt? Nee, het is... we kunnen even zien naar het klokje. Ja, want ze staan alweer klaar. Maar nee, dat kan nooit zo wezen dat ze uit het klassement, dat iedere wedstrijd is een wedstrijd op zich. En dus daar had zij reglementair zield en reglementair meedien. Dus het zal altijd zo wezen dat die protesten gewoon handhaafd blijven. Willen we ze opmaatje voor het 5 minuten schat? De scutter staat al klaar. Maar ik zie nog even, ja, het is nog een 2 minuten. Dat... Ja, en hoe zal het goed gaan met Pieter Meter? Die riante voorsprong dit ze hier in Vlienenwieken. Die is in het weekend helemaal opdroegen.
Ze zijn zelfs afzakken naar het derde plak. Die maar 12 puntjes nog maar voor op het Heerenveen. En 1,2 punt op de Zuidwesthoeken. Dus zij zullen Joert heel graag weer eens een keer een goede slag doen willen. De dragsters. Jan Andringa, adviseur. Wat zijn zeg ik. Op Thuiswetter. Tegen Klaas van der Meulen. Wollen hier natuurlijk. Ze hebben op de vluurzen van de week al een prachtig tweede plakje deel zetten. Dus ze zouden hier voor eigen publiek graag nog even eens een keer wat sneller te willen. Ja, dit is hun thuiswetter dus. Ze zullen alle plakjes kennen moeten. En daar het 5 minuten schot. 4 minuten voor de 8e wedstrijd van de SKS Koetsjesiel. Maar nog maar 12 scootjes. En het is te hoopje dat die wind die er nou steert een beetje steenbloed duurt. Op deze wijze kan het toch heel aardig zield worden. Nog 4 wedstrijden te gaan. Dus het klassement. En dan al zat dicht bij elkaar maakt het natuurlijk extra spannend. Meestal scoot het wat uit elkaar in de ring van de weken. Maar dit hier een prachtig kampioenschap. Waar nog van 1 JC kent. Waar je voor de heegste scafot gaat. En een mooi oerzicht voor de scootjes die zich opmaatje om hun plakje op de lijn te zieken. En nou, we hadden van de week al een paar keer er zijn, maar we hadden ik jongen. De start is van wezenlijk belang. Je kent haast wel steeds 80% van de wedstrijd wordt al in de startlijn bepaald. Ja, de enige uitzondering daarin is misschien het scootje wat hier ontbreekt van Langwaar. Die wien op eigen wetter zijn goed als eerste om die bopperste tonnen heen. En finishen uiteindelijk toch als trekjende. Ja, dat is wel uitzonderlijk. Dat is net normaal in elk geval. Nee, maar ja, dat hebben we met de akker met ik jongen. Op hele huizen. Als eerste om de ton heen. Maar ik nog wel een lied katje erin. En die bedarren ik helemaal in de achterrijn. En roen toen zelfs nog van diezelfde Langwaarders een protest op wat ze verleren. De maximale aantal punten wat ze ervoor kregen. Ja, als de situatie net verhoort, ben er nu nog maximaal 12 punten te hellen. Ik denk dat dat nog wel misschien terugrekkert in het klassement. Want er staat net 1 met 14 punten meer in het klassement. Wil ze wel met 14 van startgang binnen. Dus dat is in elk geval wel corrigeerd. Een hele minuut voor de start. We sjurren al het Ljouwertersgoedje hoe de goede boeg lezen. En ik het hele brandje ezeloontremming. Dat is redelijk betiid. Ja, zuid-zuidoostenwind. Dat is net heel gebroekelijk hier, hè? Ja, het is net zo gebroekelijk in Nederland. Mooi, en vooral net is een simmer. Mooi hege drukgebieden. Het mooie waar komt altijd uit de oostenwaai. Nou, we hadden er goed mooi waar bij en die oostenwind. En voor de Watsheiners is het prachtig. De heegste boei voor het publiek. Ja, nu wordt het al wat drokker, Christian. De scootjes beginnen elkaar al wat op te drukken. Wollen net rond te gaan om in welk gotje dan ook nog ertussen te komen. Akkerum hier. De fok klapperend. Huzum die zet nog even gong. Maar starig gewoon komen we in de posities waar ze in komen wollen. Derde vensters. Zitten wat dichter bij het startskip.
Wat zijn in het midden. Ja, en de Lemsters. Nog altijd heel netjes op het tweede plak in het klassement. En het is nog maar 30 seconden voor de start. Dus het stuur kan on. Dan ben ze betiet, Jer. Dan ben ze betiet. Dit liep het er toch wel op dat ze al hier heel scherp binnen, maar ben ze net te betiet. De achterste boei zien we net. Dit is de eerste boei van de stadkorter. Het hele mandje is correct als in Starum alweer voor alles uit. Maar ben ze dan net te betiet. 3, 2 en daar weer het startschot. We jaren de toeter. En dan is het even zaak nummer 11. Dat is een scootje van de Lemmer. Albert Visser is te betiet. En die mat dus op een ei. Ja, de Zuidwesthoeker die had nergens last van. Want die is eigenlijk vies te let bij de start. Maar het Lemsterscootje, die is te gauw. En dat is toch de nummer 12 van het klassement. Die hier een te betiede start maakt. En helemaal achter de lijn mat. En straks achterom aansluiten mat. En weer opnieuw een inhaalrace. Maar dat had er van de week alles vaker zien letten. De Akkermes boven de Lemmer. Die gaan mooi vrije koers. Die gaan nergens last van. Maar Albert Visser maakt even waarom. En dan zullen we Grauw en Jennewoord binnen helemaal onderin starten. Nog volle meer onderin. Dat budget dan onderin. Dat is nog verder van de Kotter. Dat is het Dragsterscootje. Die had helemaal. En Snits zit wat in de middenmoord. En ik de Veersters die zitten er weer wat bovenin. En zie je de favorieten elkaar dan al op? Of zie je ze voorlopig nog even het vrije veld? Voor eerst qua meters van een lijn voor de boeg langs Lutsen op de track en trace. Liek het Veersterscootje dat weer prachtig uit de startblokken komt. En ik de hele mannen zit daar prachtig bij. Maar het is nog even afwachten hoe de vlaag straks komt. En hier zorgen we het even. Je zorgt hier de lijn voor de scootjes. En dat is in een aantal meters is die het dichtst bij de boppenboei. Maar dat wil nog net zo volle sezen. Want het is maar correct hoe de vlaag straks hoe de markt komt. Maar Jereveen en hele mannen hebben een prachtige start. Wils Jennewoord al hoe start gaat. Dus onder deze scootjes uitkomt. En X-Nits, ja, dan heb je net een beste start. Nog wat heger hier lezen. De beide meterscootjes. Huzem en Akkerum. Wel wat achter het veld, maar wel wat een hegere positie. En hier zorgen we dan mooi dat daar bovenin, dat met het vingerwijzen en het hele mandje prachtig mooi te start binnen. Zo het wonder van Sietse Brouwer dan terugzetten. Hier is weer onder in beeld scootje van Drachtens, jongen. En die had goede herinnering hier op dit wetter. Want vliegen hier, Jeroen Pietersma, zielde toen heel knap naar een tweede positie. Achter zijn broer Gerhard Pietersma, die met Jennewoord toen de overwinning pakte. De Smitsers waren hier te redden. Maar ja, dat weer vliegen hier, daar gaan ze nou niks meer aan. Ja, de jongens van het VN onder onviering van Sietse Brouwer. Ze zeiden het iedere keer. Wij hoeven nog niks. Wij hoeven geen spanning te hebben. Wij zijn ontspannen. Wij sjuggen het pedai. Maar ja, als dan het al je zou ontspannen en het komen wat verder in en het gaat maar beter en beter. Zo het dan, en je kan dan eens een keer een podiumplak op het lijst krijgen in het eindklassement. Zo moeten ze dan die spanning nog horen kennen. Maar voor eerst wel.
Nou ja, zo simpel is het gewoon. Heerenveen had 21 punten. Dat is maar 2 puntjes meer als de nummer 2 de Lemmer. En de Lemmer die leidt Joert helemaal achterom. Dus als ze een beetje knappe zaken doen hier voorin, zou het samen kennen dat ze nu al op een podiumplak komen. Maar laten we eerst eens even een eerste boeironding aanwaartje en een eerste gijpton. Want dan is het wat duidelijker hoe het er Joert heen leidt. Huzum zet terug. Wilst Akrom hier door de wind gaat. Orenkoers zie ik het. En ik, het Veen en de hele mannen binnen oude stag. En nou zullen we de boppen in. En we weten nog net welk scootje dat is. Al op bakbord aankomen. En die gaat waarschijnlijk, had hij de boei al bezield. Dan komt er wat meer tekening in. Ja, het is nog een lange slag naar die tonnen. Maar dan wil je zelfs al graag hoe het bakboord daar op onzielen. En dat scheelt een hoop ellende. Ja, en het is ik bakboord ronden. Hè, de boei wordt aan de linkerkant houden. Dat houdt in dat je geen uitwijkmogelijkheid hebt. Als je stuurboord ronden, kun je altijd nog even omheen geven, een beetje het veld uit en dan gaan de scootjes wel om de boei heen. Maar nou vaar je steeds meer in de voeken. En als het dan even net slacht, moet je of achter het hele veld langs of helemaal waarom gijpen. En dat is het ik nog gewoon sluiten. Dus dat is een hachelijke manoeuvre. Maar de Veensters hebben een knappe slag. Als ze deze horen kennen, kan het wel eens heel aardig uitpakken richting de tonnen. Sietse Brouwer. Ja, de Veensters hebben zelfs een reputatie opgebouwd. Zo'n 1945 dat er SKS zielerij is. Want er is net een scootje, geen commissie die zoveel titels won had. Goed telt hadden de Veensters al 18 keer een kampioenschap bijskreun. 6 meer als Biegeliek, de Snitsers en ik als de Grausters. En nou ben ik even benijd hoe het bij Snits komt. Want die had de slag hoe Stewart volle jeder maken. En die kwam wat achter al die skip en del. Ben dat de Snitsers? Of heb ik dat nou goed? Ja, dat is Snits. Ondanks wat een mindere start. Jit Douwe Visser van Snits. Je toch prachtig voor het Veen en de hele mannendel. En ik, Douwe Visser, ken wel weer eens een mooie en een goede wedstrijd broeken. Om zich wat steviger in het klassement. Want hoeveel punten zit de Snekerpan er al aan? Ja, die groepen zitten qua punten dicht bij elkaar. Maar voorlopig zit de Snekerpan nog wel gewoon op het 6e plak. Alleenig, het is maar 3,8 puntjes Biegelieks achter de Lemmer die het tweede stiert. En nou zeggen we dat het Veen wat vierde tros zielde om wat safe te wijzen. En had hij nou wat meters te volle maken, want het hele mandje wat achter ziet, gong volle jederoestag. Het liep dat het Veen voor de wissegiet wat meer meters maken. Ja, en helpt de hele mannen, helpt hij de tonnenwol. Ja, dan kun je wel jederoestag gaan, maar als je hem net ons kent, dan is dat natuurlijk net een goede slag. Het zou nog kennen. Het liep het wel dat de wind net al wat skifterig is. Ja, hij komt nog onder. Ik ken het efficiënt, we hebben al die Chilioch-beelden. Maar hij komt er nog onder het orenzeil bij en kan nog correct op die te gang pakken. Dat zijn de Ljouweters. En dat is ik wel eens mooi. Dat En Heerenveen die maakt dus die langere slag, maar die had daardoor wel de gong. En die kan mogelijk in één keer weer oer Ljouwert heen zielen. Hij had voor 7 keersen, net onverstandig. Maar hij liet je wel
twee skippen ertussen. Maar Broes nou ik al gelijk hoe de Ljouwerters heen. Eerste tussenstand, Snits nummer 1. De hele mannen nog tweede. Tredde de Ljouwert om het tonnen, maar Steve achterom het Jereveen. En dat is dan wel verrassend, want misschien kunnen we het straks in track en trace even waarom zien hoe Snits de eerste stuurbootslag makken. Maar die moest toch echt achter een hele vloot scootjes deljer. En die had die slag hoe stuurboot lang aanmaken. En komt dan toch in één keer voor het hele velddel onleiding. De Grausters. We zullen eens even zien welke positie zij innemen. Als eerste om de tonnen. Snits. 2 de hele mannen. 3 Ljouwert. 4 Heerenveen. 5 Waardsein. 6 Jennewaard. 7 Akkerum. 8 Grauw. 9 Huzum. En dan met de Drachten, Lemmer en Starum nog komen. Starum is als 10 om de tonnen. Dan zullen de Dragsters al op de wijze. En Lemmer met Albert Visser wie te betiet en moest op nij starten. Ja, dan op dit stuit zo dat betekent dat dit het meeste resultaat voor de Lemsters is. Het houdt automatisch in dat ze straks dan 8 punten bijschreeuwen met de zoen. Dan zullen ze op 27 komen. Dan kan ze in 1 keer kelderen naar plak 6. Want de andere concurrenten, de rest van de concurrenten, blijft al een keer voor haar. Dan kan het dus in 1 wedstrijd nog behoorlijk op een kop zet worden. Zat dicht zit het bij elkaar. Ja, dat... We kennen even zien in het Vlaardeveense rak naar de track- en tracebeelden van uit de start. Dan zien we even ziekje de Snitserpan helemaal linksje. Ja, die komt, ja, dit is al een beeld verderop in de wedstrijd. Dat hij wat die hele lange stuurbootslag aanmaakt. En het veen mat een beetje vallen. En dan is het nog wel even te zien hoe vier het veen terug zieltje. En daaronder zitten hele mannen. En die besluit gewoon een 3-4 scheepslengtes jetten te draaien. En kan alsnog de boei bezielen. Wil ze het veen voor safety. Maar er zit dus echt een risico in, want als de wind dan nog een beetje trots geeft, dan kent ik wat zitten dat je die tonnen gewoon net onkennen. En dan ben je de pineut. Jereveen kiest voor wissigheid. Kiest er echt voor, die kan dan maar een knik op een scoort op die tonnen voor meer snelheid. Ja, en dat soms moet je eens een keer wat verder zielen en meer gong houden om toch een plakje te winnen. Dat kan, hè? Ja, het is safe en het is de eerste boeironding, dus je weet ik nog net helemaal hoe die wien skiftet. Want het kan altijd jaren, je komt wat dichter onder de wal. En vooral op de vluizen kan die wien en in één keer een 20 graden draaien. Dat kan in je voordeel wezen, dan hier je jetten draaien kent. Maar het gebeurt echt heel vaak dat het in je nadeel is. Ja, en dan is bij zijn eerste boeironding, als je weet dat er nog een hele kloft achter je aankomt, heel verstandig om op safe te gaan. En ja, hij gaat ik voor het klassement. Dus dan is dit een goede beslissing. Ja. En liek je dit wat saaie beelden. Maar zin die net, het is gewoon heel belangrijk nou bij de eerste tonnen. Ben je dan nog vrij voor of ben je boord om boord met je schip? Want hier kan je samen 4-5 plakken achteruit gooid worden. En dan de Snitsers op kop. De hele mannen. En het liep het al dat de Ljouwerters toch dat de vingers tussen Noordutsen wat oorzakken binnen. Want ik wat zijn zit er heel mooi tussen. En ja, dat is voor hun een prachtig plakje
op dit thuiswetter. Ja, tegen Klaas van der Meulen. 1 keer. Hele knappe uitslag. Dat weer op Elerhuizen. Al een stukje verderop hier op een maar tweede plak. Voor de rest toch vaak wat verderop in het wedstrijdveld. Nog een 6e plakje op de hinne. Maar ook vaak in de dubbele cijfers. Dus dit is een welkome verhoring voor Waalsheim. In de achtervolging. Op jacht naar de top 3. De Gerben van Manen. Het Jereveen. En Grauw. Ja. Goeie slagslaan juist van het weekend. Op Starum zelfs. Koppositie oernam in het klassement. 14,8 punten staat er. En ze weten dat in de tweede week het grootste pad van het kampioenschap al zield is. Maar je hoort erbij nog maar 4 wedstrijden. Dus elke goede uitslag nou is een stap dichter bij het einddoel, namelijk de titel. Dus Zuidwesthoek. Nog een 3e plakje. Sneun op hun thuiswetter. Nou, spietig genoeg voor de man. We hebben wat meer hier achterin. Niels Douwe Visser alweer het cruiserak ingeet. En Douwe die zit al sinds 1989 aan boord van dit schip. Ja, dan ben je maar jocht de Nestor als je een Sietse Brouwer achter je hebt en een Klaas Westerdijk. Maar ben je deze man daarvan onder de indruk? Klaas Westerdijk net, want die gaat brutaal in achtervolging. En dan doet het Jereveen hier toch weer naar het 3e plakje daar. Knap werk. En daarachter daar is de strijd wat spannender. Daar is de hasboord aan boord. De Ljouwerters gaan een beetje terrein prijs aanmatten. En dan is het Waalsheim op het 3e plak. 4e plak mag ik zeggen. Dit matte de grauwste weer zo'n het gele kopje. Dit is tactisch jongen net een hele beste slag van Grauw. Want je komt helemaal onder die oren skippen. Dat zorgen we nou. De fok die klappert. En alles wat erachter zit kan straks volle heger opstekken. Dan ben ik benijd wat dat voor gevolgen had. Hoe droeit je er aardig in, hè? Deze skipjes hebben alle les van elkaar. Want het is Douwe Visser van Grauw die zien scootje natuurlijk omheen stuurt. Hij wil heeg te horen. Maar ja, dan kom ik gewoon achter hem aan. Jenne Woord. Die zei van ho, rond van die tonnen, ik maak ertussen. En de Zuidwesthoeken, die had echt volle meer gong. Die maakt er dan maar omheen, want die kende net tussen. Maar jij druwt het in, maar. Ja, en dat wie meer voor Sissing, dat bij zijn eerste onderwijze ton het heel spannend werk ken. Grauw, die zie het te deun op ja, ik kon net even zien bij welk scootje, maar gong achter volgens mij Ljouwerters mooi om de ton heen. Dan valt er een god en dan beziek het een oor erin te komen en dat wie de Jenne Woordsters. Dan kunnen we nou even zien hoe deze boeironding west is. Maar neem van mij, jongen, dat er straks bij de bovenste ton hier echt wel verschillen niet zitten. Want die ene zal hier meters en meters waaien. Maar voor eerst Snits weer als eerste om de ton. De hele mannen, de tweede. Jereveen is oer de Ljouwerters heengegaan. Likas Waalsheim. En dan Ljouwert met Willem Zwaga. Grauw hier nog als 6e. En Sonde Akkerem. En Sonde wordt ik Jenne wat doen. Maar ja, als we nou ook al dubbel beginnen te tellen. Staat het hier op het scherm zit, dan krijgen we nog minder scootjes. Maar die zal gelijk klokt wezen, denk ik. Jochen Starum. Sien Huzem. Alve Drachten.
En nog steeds Albert Visser van de Lemmer op het 12e plakje. Dan ben de Grouwsters toch van het 8e naar het 6e plakje troscoot. Maar hoe komen ze uit deze situatie bij? Dit had snelheid kosten. De Snekerpan op kop hier op de Hegemermar. De thuiswedstrijd van Woudsijn. Dan kunnen we nou nog even eens een keer zien wat er nou gebeurde. Mooi dat. Het scootje van Grauw. Douwe Visser. We zien hem hier aan de boetenkant. En Ljouwert en Woudsijn aan de binnenkant. Hier doet het nog goed. Hij neemt romte en romte en romte. Want als deze twee scootjes draaien, Ljouwert en Woudsijn, dan mat hij eens met de opstekker achter het helmhout van de Ljouwerters komen. Woudsijn en Ljouwert nemen ik de romte. Die willen ik goed uitkomen. Maar nu begint Grauw al. Ja, die krijgt gewoon een gong. En die begint ik al te draaien. Maar die hier gewoon even op Ljouwert. Wacht je maar. Want Ljouwert die moest nog gijpen. En dan lees je er helemaal onder. Dan weet je dat je, we zeggen dat boei 2, dat je de meters 400 uitkomen. Dat je die lijn van scootjes die ervoor varen lang net meer volgen kennen. En ja, wat ziet het gebeuren. En denkt, ja, als Grauw net strak om de tonnen heen wil, dan ging ik dat maar bezieken. Daar binnen de Grouwsters. Onderwijs naar de koprenners, die het nou toch wel een eindje voortdran binnen. Het veld zie ik het hele oren routes. Maar dat we meer. Daar hebben we de koprenner, de Snekerpan. En als we nog een beetje meer naar links gaan, dan hebben we daar de achtervolger, de hele mannen. Die het op dit stuit heger leidt. Maar ik nog een eind erachter leidt. Maar die beziekt het. De Snitsers matten nog maar zien. Dan is het te hopen inderdaad. Ze kennen nou een lietsbietje heger. Maar kennen de Snitsers de tonnen on. Ze hebben in elk geval wel een prachtige vlaag. De hele mannen had voor wat meer meters kozen. En denkt dat hij de goede lijn had. En de Snitsers, als die nog een klapje maatje matten. Ja, dan komt het weer dichtbij elkaar. Ja, dit wordt spannend, Jer. Kennen de Snitsers de boei berinnen? Het is op het randje. Het zal waarschijnlijk maar een opstekker. We sjuggen voor in de fokkel dat er heel scherp zield wordt. Maar Douwe Visser is natuurlijk een kunstenaar in de boeironding. En hij houdt de gang erin om vanuit die snelheid, dat hiet een opzetter. Ja, Jer, hij hoeft net eens te killen, hij hoeft net eens een opzetter te maken. En nou, met deze slag, doordat er minder meters makker had, maakt het er in één keer een heel groot gat naar de nummer 2. Hoewel de nummer 2 had ik net eens raad docht, hè? Want die kan wel op volle snelheid een knik op een scoort, kan die deze tonnen ook on. Die ziet dan misschien wel een beetje meer meters, maar leidt er mooi vrij boven. En daar is Grauw. Ek al, maar waar zullen we daar onderin? Al vlak bij de tonnen. Dat moeten de vingers wezen. Ja, en die had de hele mannen weer te pakken. Ja. Het vingen voor de hele mannen. En dan had Klaas Westerdijk toch de volle meters maken. En Sietse Brouwer gaat als tweede om de bovenste tonnen. En hoe komt Grauw eruit? Want ik ga wel zijn dat ze een hele grote blunder maken. Maar voor eerst varen zie je toch alweer aardig nooit de boeita.
Klaas Westerdijk. Even een plakje verschieten. Maar nog altijd mooi in die kopgroep. En dan wordt het boeiend, want dan hebben we daar Woudsijn en Grauw die beide om die tonnen heen willen. En Grauw kiest voor veiligheid. Die gaat wat heger dan dat hij maakt om het god iepen te letten voor een bakboordvarend schip. En dat is Woudsijn. En dan is Grauw er toch weer mooi uitkwam hier. Alhoewel er in een penibele situatie ziet, is er de Ljouwert is voorbij. Maar wat doet Ljouwert? Ljouwert leidt heger. Het had een soort gong. En daar hebben we de Zuidwesthoeken. En de Zuidwesthoeken leidt op bakboord. Ja, dan kun je nou wel omheen gaan. Maar dan ben je te let. Dan ben je te let. En wat doet de Zuidwesthoeken? Ja, Die kniept ertussen. ja, maar hij is die ik een vlagen, want Douwe Visser had hier niks te zeggen hier. Zijn lot lag in handen van Starum. En daar profiteert Ljouwert ik van, want die zeggen wij volle jedder al opsturen naar Bobbentij. Hier sjuggen we het nog even. Die Onese binnen hier al om die boei heen, maar we zeggen het, ze krijgt al dat die jedder anticipeerde op het scootje van de Zuidwesthoek wat er al omkwam. En bij Tietz wat rond te maken. Zuidwesthoeken in de eerste cruiserak ziende. Daarna negende. En nou gewoon opscoot naar een vijfde plak. Die zielen knap vooruit. Die bij fjouwer plakken in één slag omheen gegaan. Keurig zield. En het is mooi om te zien dat zowel de bakboordslag als de stuurboordslag beide positieve resultaten oplevert. Dat belooft voor de rest van de middag een mooie wedstrijd. Ja, Grauw. Wordt er nog praten? Wat is er aan de hand? Hier ben we wel even benieuwd. Of die in de Grauwsters een rondje draaien. Er is Net- actie op het dek, er is oorlis. Of is er averij? De nummer 1 van het klassement, die zul je absoluut geen risico's erin willen. Maar ja, dat die er wel. Eerst al bij de onderwindse boei en nu bij de bovenwindse boei. Of laat er gewoon wat stil naar die actie, omdat er gewoon even maar de kop in de wind lag. En komt er heel traag om die bovenboei heen. En komt in één keer die middenmoord. Ik oer hem heen varen of om hem heen varen, zoals het nou ligt. Protestvlagen. Van de Grauwsters Van? zelf. En bij waar wie dat dan? Dat willen we graag even weten. Dat moet dan nooit de tijd nog westen. Douwe Visser zelf niet voor. Nee, waar zwaaien ze? Rechts van hun, die willen onroppen. Welk scootje leidt de jonken? En ik zou zeggen, nou maar trots zielen, want je kan wel protesteren. De fok luidt er al zelfs. Een onvaring. Deze hebben wij even zelfs op de beelden mist. Want wat is er aan de hand? We moeten graag de voorkant van het schip even zien. Is er wat met die opstekker? Kan ze net terugzielen. Ja, we sjorren het. Waar luidt. is de opstekker blaan? De hele opstekker is... Ja, die stiert. Of gaan ze hem zo kwaad maken? We kennen het net goed zien vanuit deze positie. Misschien dat de camera er even... Nou, die liet het nog wel goed terug te zitten. Is dat dan Tjen de Dragster? Nee, daar is niks meer aan de hand. We sjorren nog geen skiën. Maar wat een drama van de koprenner van deze SKS. Douwe Visser van Grauw. Smiet het tuig naar beneden, had het protest in het wand hangen. En zat nou lekker het verlitten ze de wedstrijd.
En we zouden graag ik wel even jaren willen waarom ze de wedstrijd verlitten. Want ja, je kan iets onreglementairs on die wijze terug hoor. Maar dan kun je nog wel terugzielen. Maar blijkbaar mat er wat mooi het scootje nog aanwijzen. Waar terug ze net terugzielen kennen. We jaren. Ja, voor mij huizen, maar ik denk huizen zelf. Daar huizen, hè? Dus collega's van de radio, zie je het skip op. Dus we hopen je zo gauw mogelijk dadelijk jou melden te kennen wat nou correct Jeroen Haan is. Geertje de Vries. Praat mij Douwe Visser. Ja, wij. Protest is in alle geval zien Drachten, zou het nou liggen? En het feest is nog net aan mij, want Drachten protesteert weer terug naar Huzum. Dan is er in die draai waarschijnlijk toch wat onreglementairs gebeurd. En het lijkt erop dat het scootje van de Grausters keer gaat, want waarom zo'n ze oors net terugzielen? Ja, er blijkt wat aan de kiek te stikken te wijzen. De Daar geek zitten van Grauw is terug. Drachten stikken van je, is het laatste bericht. De lummel is stikken. Punt werd de geek aan de meest vastmaken is der zo'n skeerwijze. En wat houdt het dan in? Stel als de Grausters dit protest winnen. En ik weet net 100% zeker hoe het in het SKS-reglement zit. Maar normaal kun je dan het plaktawezen krijgen. Of het gemiddelde van alle wedstrijden wat je eruit gaat. Of het plak weer op dat stuit lezen. Maar nevens mij is het in de SKS dat je dan oer alle wedstrijden het gemiddelde krijgen. En dat zou dan het resultaat wezen voor Grauw. En dat weten we dus pas op het laatst. Ja, de Dragsters ek met een reed vlagje in het wand dus. Want die protesteren dan weer terug op Huzum. En dat zal alles te krijgen hebben met de ronding van die vorige boppetonnen. En dat zullen we nog eens even waarom zien willen in uw track-and-trace systeem. Daar ben de scootjes met elkaar in aanraking kwamen. Ja, een trieste aftocht voor de Grausters. Van Joet zit het erop. Ja, mijn stik en een lummel kun je ook niet verder zielen, hè? Nee, als die echt stikken is, dan dat is het levensgevaarlijk. Want als die geek over het dek heen zwiept, nou gaat het Joet gelukkig al hier net mooi een heel soort gang. Maar ja, en hier staan de man al hier van ja, met de handen omheen, wat moesten wij? Want wie is nou de hele mannen of wie het Akkerum? Maar Nou, dit binnen Akkeremers, maar waar de krijgt andere hier kant uiteindelijk de schuld van deze situatie? En dan is het wel eens interessant. Ja, dit is natuurlijk weer een hele rare ontwikkeling. Joert, er is nooit een saaie dag dit hier bij het SKS. En daar zijn de Huzumers. zullen we nog meer vlagen? Nee, ja, ik je de hand omheen. Ja, wat konden wij er rond doen? Wat moesten wij doen? Uiteindelijk zal de protestcommissie hier wel zijn oordeel vellen. En dan kroept het klassement dus nog meer in elkaar. Want hoe dan ook kost het dit de Grausters een tal punten. Ja, en zullen we dan even naar waar er dan in het klassement goed omheen scoren. Want de nummer 2, de Lemsters zitten net voorin. De Akkermen zitten net voorin. Maar de nummer 4, de Gerben van Manen. Maar ik, de Snekerpan. En ik, de Zuidwesthoek. Doen hier hele goede zaken. Dus we moeten het afwachten nog. Maar het zou wel eens een hele wisseling in het klassement Jan kennen. En dan binnen
Wils wij de consternatie even verslaan haar. Ondertussen is Douwe Visser van Snits alweer om de onderste ton heen. Volgen terug Heerenveen. En op het derde plakje de hele mannen. Op het vierde plak Wout zijn en 5 staren. En de rest komt er achterom. Misschien is het mogelijk om nog even waarom te zien naar die tonnen waar het krijgt al een keer plakvoen. Mogelijk kunnen we daar nog wat uit wijs worden. We zullen de Huzemers daar binnenin zitten. Daarachter komt Drachten zit ertussen. Grauw gaat rom om die tonnen heen. Daarachter Ljouwerts. En waar hebben we dan het moment? Hier is nog niks aan de hand. Ze binnen de tonnen al voorbij. Er wordt lucht. En ja, Drachten lucht op, Huzem lucht op. Ja, dat mooi, ze dwan even mee. En de Grauwsters, net mooi, het luchtduel in liep het volgens deze beelden. Ljouwert jouwt genoeg romte, daar kan het net om lezen. En daar moeten ze, denk ik, Jekjenblum winnen. Maar ja, in mijn optiek, hier Huzem en Drachten, alle jochten om naar die boei omheen te loeven. Zij weer een onderliggend schip. Een loef wijkt voor lei is de regel. En ja, dan ben ik benijd wat hier de uitslag van is. In alle gevallen is het wis dat Grauw hier de strijd bij wat zijn verlitten matten. Zij haar skeer onder een geek bij de Lummel. En zij zullen de protestsituatie wachten matten. Wat voor consequenties dat dit voor haar opsmiet. Maar wis is dat die nummer 1 positie in het klassement die komt onder druk. En we hebben nog even wat informatie inwoen. Maar inderdaad, mocht Grauw het protest winnen. En dan krijgen ze het gemiddeld van de punten over het hele kampioenschap. We zullen de beelden letter nog eens even bestuderen. Want het is volsa als de Grauwsters vrij voorleiden tijdens het boeirom. En de Huzemers en de Drachtsters kwamen van vrij achter. Dan mooien ze het Grauwsters goedje net oploeven. Maar die analyse zullen we straks letter nog eens even voor u zelfs maken. Wils achter de Zuidwesthoeken, die op het 5e plakje looi. Ik, Jenne Wout, om de ton is als 6e. En Sander de Ljouwerters, 8 Akkerum, 9 Drachten, 10 Huzem en Alve Lemmer. Ja, het vindt al een keer plak 4 achter dit scootje. Die had er elke dag net alles van mij kregen. Had er ik neer met de kraaien zelfs. En Douwe Visser van Snits ging gewoon zijn eigen koers kiezen. Soeverein op kop. En hier zorgen we het trieste einde voor Douwe Visser en zijn bemanning. En zorgen we hoe volle bootjes en mensen hier joert aanwezig binnen op de Hegememar. Had ik nog een interessante sjoggersvraag voor jou, Elke. Er komen vaak vragen binnen van, goh, je kent het in Burg die na je tugen, die net meer van katoen binnen, kun je natuurlijk krijgen in de kleuren zou je de havelen. Maar waarom had iedereen een bruin grutzeil en een witte fok?
Nevens mij is dit wat voorschrift bij de SKS. De originaliteit. Maar ja, je kent ze in Sint-Wurg in alle kleuren. Al zo'n ze PSG en alles. Maar dit had een beetje met de traditie te maken. Vooral het grutzeil. Wie het vroeger katoen. En katoen wie van nature wit. Maar totdat ze taanden, waren het bruin. En om het silhouet en het plaatsje nog wat origineel liedje te letten, wordt voor deze kleurstelling kiezen. Maar ik weet net, zal het even uitblijven, maar bij de SKS maak ik een bruine vak op nevens mij. Maar dat zullen we net gebeuren. De Waarzijners kruisen nu nog achter de Venstersdel. Maar de verschillen binnen net heel groot. En dus had Terke Klaas van der Meulen met zijn bemanning een knappe dijjoerd op het eigen thuiswetter. Wil ze de snekerpan alweer dwaande binnen mooi het ronden van de bovenste tonnen. De tweede keer voordat ze hier bij deze boei nummer 1 binnen. De meest stuurboordboei van het Zonglees. En daar zit straks wel een heel groot gat tussen. Ja. Maar deze nummers 1, 2 en 3 van de zielerijjoerd zullen net zo volle meer mooi de achteruit te maken na. Wils, ja, wat zeggen wij? De nummer 4 wordt zijn. Hier lijkt het wel naar een tweede plakje op schoot. Ja, ze gaan in elk geval hier voor het Veendel. Ja, wordt een zielt op eigen thuiswetter naar een tweede plak, maar kennen zij dan de boeiheli of matten zij nog een slag omheen? In elk geval is er nog strijd in die kop. Ook in de middenmoord zelfs. Maar het is aardig dat we dan toch regelmatig wisselingen zien. Wils we echt wel eens een Schotse hoorn hadden, dan weer het soort admiraalzielen. Dan weer naar de start, naar de bovenste tonnentaan. Dan wist niet eigenlijk de uitslag al. Dat is net meer zo. Nee, en we zullen hier woord zijn die in één slag 2 scootjes pakt en gelijk ik al een gatje slaat. En op de douwe visser gaat die je toch al een heel eind voorzielt. Dit is een mooie strijd tussen deze jonge skippers. Ja, het Vensters hadden toch hier ik nog wel wat meters verlen. De snekerpan op 1. Wat zijn heel netjes nou op het tweede plak voor de hele mannen. En op het 4e plak Jereveen. Dat is in elk geval de kop op dit stuit op de Hegemermar. En we zullen dat het gat tussen Waardzijn en Snitsepan een heel eind is. En in tijd u direct precies al 1 minuut 34. En dat is een heel schoft. Het lijkt trouwens echt dat de wind er wat uit gaat, hè? Hij is heel wisselend. Zo nou en dan zorg ik echt even dat ze een mooie snor voor de kop hebben. Maar hier is het aardig rustig. En waar sluit dan aan? Op het 5e plakje achter het Veen. Zuidwesthoek. Mat ik al haast in de buurt wezen. Ja, en wat doet Akkerenbiegeliks? De nummer 3 op dit stuit in het klassement. Die maat nou toch echt naar voren zielen, willen ze nog een rol van budgetting spelen. Diana Woosters. En had die dat een goede slag maken, want ik zie daarachter de Zuidwesthoek. Die ben dan helemaal in de vernielingszield. De Diana Woosters komen hier ik prachtig bij.
Ja, dan kon Gerhard Pietersma met zijn Jenna Wosterskoetsje wel eens een bobbeslagje maken had deze route. En dan hebben we de Lemmer alweer. Die gaat vlak achter de Zuidwesthoekendel. De Zuidwesthoeken Auke de Groot had een strie minder slag aan. En zit het hem dan in die skiftende wien? Jenna Wout klimt in elk geval naar het 5e plak in de tussenstand. En hoe ziet de rest van de middenmotor dan uit op dit stuit? Want we gaan Akrem nog net zien, we gaan de Zuidwesthoeken nog net zien. Daar zijn de Akremers. Die moeten nou toch echt wel een beetje aansluiten. Want de laatste 2 wedstrijddagen weer voor haar natuurlijk net positief. 6e plak voor eerst, Akrem. En daar, van de allerlaatste positie, Albert Visser. Het Lemsterskoetsje karrelt dan toch weer naar voren toe. Knap. Opscoot intussen al naar het zo'n plak. Ja, dat weer vanzelfs balen van die valse start. Maar hij zielt naar voren, ja, Albert Visser. Oeh, en hier is het weer Posten en Mjetten. Zuidwesthoeken. En die verliest in één klap 3 plakken hier. Wils de Lemmer 4 plakken omheen geschoten is. Maar ik Akrem 2 plakken woon dit raak. Wils Drachten zijn plakje, dat is plak 9 behoud. Zien Ljouwert, ik 3 plakken aanzakken en die weer erin begint toch prachtig bij. En Alve Huzem, die is ik verder aanzakken. De Huzemers staan ontjoerd. Maar 3,2 punten achter de Snekerpan in het klassement. Maar dit is een gevoelig tikje. Dit kost het punten. Ze gaan nog als meeste resultaat een 9 staan. Maar voorlopig lezen ze op het 11e plak. En dan kunnen ze dus die 9 naast erbij schreeuwen. Ja, dan komt er toch stadig om wat tekening in de ranglist. Daar gaat weer een protestvlagje. De Zuidwesthoek, verklaren dat zien. Minder slag, maar ja, dat kan dan nou net meer aan de hand wezen. Want dan hing je dat toch even wat jij erin hing je matten. Maar ze sjoggen naar de dragsters. Het gaat vers bij de Tonnenwesten niet correct. Dat moet ze wezen. Ja, dan liep het waar, zo vriendelijk. En in de scootjes er redelijk rustig terug. Maar de gemoederen aan boord binden er net minder om. Wils Douwevisser van Snits alweer om de tonnen is. En volgen we het terug draaien, jonge hoen. Wat zijn hele mannen en het vinden. En deze lezen nog net 4 van elkaar hier. Jennewoord had een aardig eindje achterstaan op deze man. Dan kunnen we even waarom zien nog wat er barde tussen die scootjes waarom het protest lutsen is. En dat zullen we hier gebeuren.
De ene zit bij de oren op een kont. Dat is dan het scootje van Drachten wat achter op de Zuidwesthoeken vaart. Ja, stuurt hij hem dan te gauw op? Neemt die romte die er net is? Hoe moeten we dit interpreteren? Ja, voor liep het al dat de Zuidwesthoeken al zijn oerstagmanoeuvre voltooid had. Want ja, deze leiden al op bakboord. Ja, en dan is de vraag, bewijs het maar eens. Ja, ze hien de giekel uit. Dus wie er genoeg romte voor de Zuidwesthoek om te draaien, ja of nee? Of draaien de achterste gauw? Maar ja, die leiden die kwamen al op bakboord aan, dus die leiden al in de lijn. Dus het zal toch de Zuidwesthoeken wezen, maar het niet bewijzen had dat hij rug van paard hier. En dat is altijd lastiger. En de snitsters kennen het maar uitziekje waar ze heen willen. De hele mar leidt vrij voor hen. De strijd zit in de plakken 2 tot en met 4 en in de middenmoot. Maar Douwe Visser van Snits kan vrij voorblijven. Ja, Auke de Groot. Protest hing het. Blijft het ook hingen. Silje van Balen zag heerlijk op dreef. Op Starem. En nu weer in de achterijn. Wils de snekerpan strak langs de beboeiing. De gele boeikjes hier vooraan van het wedstrijdwettervaart. Daar mogen ze beslist net terug heen. Maar meestal zit er ik langs de rand de mooiste wien. Om zo heeg mogelijk op te komen in het kruisrak. We zorgen dat de 3 orenscootjes al jeder oerstag gegaan binnen. Douwe Visser gaat een langere slag maken. Dan laat je boven in het veld. Het veen die is volle jeder oerstag gegaan. En daartussen in de hele mannen wat zijn. En het lijkt erop dat de commissie hier in wat zijn op een gegeven moment maar toch nog wat aanpassingen aan de route die je had. In alle gevallen ben de gele boeikjes hier die je krijgt in beeld zeggen, die zijn wat verlijn. Dat jouw de ranen van het wedstrijdwetter aan, hè? Ja, het is altijd mooi op zich dat een baan een beetje behind wordt. Want dan ben je verplicht om een extra slagroom te maken. En dat, ja, scootjes willen het liefst toch eens met zo min mogelijke draaiingen. Want een oerstagmanoeuvre kost het een heel soort tijd. Maar zo min mogelijk slagen naar de boppeton. Maar als je het veld wat lietser maakt en de bewust dwongen om oerstag, krijg je wat meer situaties, wat mooiere tactische manoeuvres en wordt de wedstrijd een beetje spannender. De hele mannen leidt een stuk onder wat zijn. Maar hoe komen ze dadelijk uit bij de onderste tonnen? Zie je nou onderwijs naar de bopperste tonnen natuurlijk. De tweede bopperste tonnen in het kruisrak. Ja, die trui zie ik qua op, hè. De strijd om zilver en brons. Meer zilver je moet na elke dag net in zitten, want de snekerpan had een heel groot godslijn. Die is ik al bij de tonnen. En Douwe Visser consolideert keurig dat eerste plak.
En dat is net de bel voor de laatste ronde. Maar waarschijnlijk de plaatselijke ijskoboer. Want we zijn nog mooi ontzielen. En voor binnen hartstikke uren onderwijs. En we nemen aan dat de commissie hier nog lekker lang even terugzielen wil. Want de omstandigheden zijn ideaal. Ja, ze kunnen de concurrentie eens even besjen. Dat zielt noffelijk vanzelfs, mooi voor het lapje. En wat zijn nog altijd boppers de skip, liek het die tweede positie vast te houden. Hetzelfde geldt voor de hele mannen, voor wat betreft de derde plak. En de vensters, ja, ze zitten er wel vlakbij, maar voorlopig nog op het vierde stekje. En daar is Jenne Wout ook al. Gerhard Pietersma zet de aanval in op deze traaie scootjes, maar mat er op dit stuit nog achter Delcruisen. Het familiescootje van Waards Ein. Een van de enigste scootjes die nog helemaal in familiebezit is. De Van der Meulens natuurlijk. Klaas Teken van der Meulen is, nou, hoe lang is Klaas Teken van? Die is in 2013 onboord gegaan. Dus wat zijn al om de tonnen is en dus heel netjes dat tweede plakje nog beet had, wordt het hier spannender. Want daar komt Jenne Wout aan. En die leidt op bakboord en wat kan de hele mannen, wat kan benamen het Jereveen. Hele mannen, die kan er in elk geval Verdel, is dus nog altijd de nummer 3. En nou is het even afwachten. Vind je nog de voordeel? Als het net kan, houden ze romte. Of kiest gewoon Gerhard Pietersma om net extra meters, net aan te dwingen. Maar gewoon in aanval op die voren. Ja, Gerhard Pietersma draait hem tussen de boei en het vensterscootje. En kan Heerenveen er dan oorheen gliedje. Want die had natuurlijk de gong. Wils Jenne Wout in de draai zit en de snelheid verliest. Toch weer een wisseling. We gaan eigenlijk elk rak wel een wisseling. Ja, en nou, de vensters. Jullie stekken de voet onder tro. En beziek je op deze wijze misschien toch een onvaltje te doen. Maar het is Jenne Wout vanzelfs wat nou controleert. En daar komt Akkerem onzielen. De Akkermers moeten voorlopig genoegen nemen met het 6e plak. En de strijd om het 4e, 5e plak hier tussen Jenne Wout en het Jereveen. Wat zijn nog heel knap. Tweede. De hele mannen in de aanval daarop op het derde stek. En een heel eind daarvoor de Snekerpan. Tactisch een goede beslissing van het VN. Het is geen onval, want je komt onder het orenskip. Maar je jouwt duidelijk aan. Wij je net loeven. Wij hoeven geen spulsjes te dwalen met elkaar uit het veld voor te zielen. Weer toch de achterrenners nog dichterbij komen kennen. De Lemmer. Vlak bij Akkerem. Pieter Meter. En deze gaan keurig om de tonnen. Hier is net vol aan de hand. En zij behoren hun 6e plakje.
Ljouwert en Huzum. Die vinden we waarom in de achterrijn. Ja, maar het ligt er waar. Hadden ze minder te melden, dat wie bekend van tevoren. Willem Zwager, Zeil, jouw Usma, Windkracht, 3, 4, 5, maar ik nog wel. Maar dit ligt er waar, want het is wat lichter waan, heb ik het idee. Het is net in het voordeel van de Ljouwerters. En ik, de Ljouwerters, hebben correct als lang waar bij deze nieuwe formule er aardig wat gewicht bij inkregen. De resultaten ben ik wat minder, maar de Jestse in elk geval net. Ze zullen gelukkig nog mooi. Ja. Want eerlijk gezegd, Brazilië hoort nog maar halve. Ja. Dit wordt de 10 kleine negertjes. We beginnen het van de week er al hoor. En nou, binnen de grauwsters er natuurlijk waar je vanzelfs voorbij. Maar je hoort voor eerst al de scootjes in het veld op de Hegememar. En dit is toch ook wel een opmerkelijk beeld, want ziet hij er de oranje dagen net prima bij, Johannes Meter. Nou is hij toch echt nummer 11 en in dit geval dus nummer laatst. Ja, het is... ze hadden er toch mooi mekaar. Ik, de Huzumers, wie daar bij belutsen bij de onvaring, mooi grauw. En dat had ik hun positie geen goed in. En is de startkotter nou in beweging of leidt hij daar elke? Nee, hij is ontvaren. Ik heb 2 dingen budgetten. Of hij is maar 1 ding. Nee, hij is, dat de finish erin komt, maar ik zei het wel goed. Ik heb 2 dingen budgetten. Of de finish komt erin, want ze verwacht je wat minder wien, oneerlijke omstandigheden. Of ze gaan gewoon op een plakje lezen en wacht je nog even wat langer aan. Ja, hier zit het volk. Hier bent de taskogers en die hoop je vanzelfs dat die finish aan haar kant in de maar komt. Dat ze er bovenop zitten. Ja, het is net onmogelijk denk ik om daar de finish ergens te creëren. Nee, de hege tonnen, het zou heel goed kennen, maar het is... ja, het zou wel zoals nou lijkt het, ja, het de wien er wel een beetje uit, maar ja, dat moet net een reden wijzen dat de wedstrijd aankwatten wordt, maar als de omstandigheden, als de wiendraaiingen nou hele meer dan 30-40% binnen of 30-40 graden, dan wordt het een oneerlijke wedstrijd en dan kan ik de commissie van Waardsheim besluiten om jeder te finishen. Maar voor eerst zorgen we hier nog geen beweging. Mooi vlaggen. Alhoewel Snits nog steeds een heel eind eruit is het verschil met de nummer 2, alhoewel het een heel eind is, wel hetzelfde bleun. Dat scheelt net zo volle. Ljouwerters in de achterrijn. Gaan wel het mooie uitzicht natuurlijk op de rest van de vloot, maar je had liever dat de oren naar jouw kont van het schip zitten te staren dan dat jou al die mooie teugen voor je joggen. Ja, de Snekenpan die had alweer een naaie routekeers en die is alweer om de tonnen. Maar daarachter een interessante strijd. 4 scootjes die nog strijden voor de plakken 2 draaien. Voorlopig de beste papieren van wat zijn. En op derde plak nog altijd de hele mannen. Maar Jervin en Jennewaard, die zullen elk foutje wat er voor plak vindt afstraffen willen.
De Grausters er dus uit. Averij, de lummel stikken onder een giek. Zij hier een protest. Dat is terugzet naar Drachten. Drachten had terugzet naar Huzum. Letter in de wedstrijd een protest van de Zuidwesthoeken. Nou, alle gedachten actie in Drachten. Dat had er alles schijn van. Dat het zien Drachten weer. Dat ken het oors. Want moest het jeder gebeuren zijn, dan is het te let met de vlagen. En het enige scootje wat erbij zit, weer doe het rechtste scootje. Wie is het Ljouwer die nou toch voor Drachten zielt? Dan gaan ze toch een plakje winst pakken. Nou ja, en dat mag ik wel, want zij kwamen bij de eerste tonnen als tredden eromheen. En Doekeli dan joert een heel eind onder hem. En het liep het toch dat Douwe Visser van Snits zijn voorsprong nou echt een heel lang uitbouwt. Ja, wordt bevestigd terug de track and trace. 2,48, een volle minuut sneller deze ronde dan de orensgoedjes. Die kunnen we oornemen dat die net meer in te hellen is, Joert. Ja, daar is de concurrentie. De kieker maar erbij op het achterdek van de Snekerpan, want Safir lezen ze voor. Ik neem aan dat ze nooit de kotter sjuggen. Dat er al manoeuvres binnen. Om te zien dat er alle vlagen omheen heeg in het wand hing het. De eerste fjouwer ben weer om de ton. Snits 1. 2 wordt zijn. 3 de hele mannen. En fjouwer in een woord. En is er dan activiteit op de Zevenwolden, het startskip. Het is hier wij nog wat te vier voor u. Ja. Het kon wel 2 aparte wedstrijden wezen uit Sasjugge. Wat een god. En dan zeggen we dat het veen alweer oestag is. Die beziekt hier over bakboord de aanval te iepen in. En we hebben wat van zijn plakjes weer om te winnen. Want ja, weer in de top 6 natuurlijk. Maar ze luiden er prachtig op een tweede plakje. En daar zijn ze wel weer in de wollen. En nou is ik wel een beetje te zien dat de wien op de mar toch wel wat verschillend is. Het zal waarschijnlijk de hele mannen wijzen die er toch een aantal graden hoger varen kennen dan het venstersgoedje onderin. Wat zijn? Kreers nog altijd op dat tweede plak. Teke Klaas van der Molen. Wat zal dat een feest wezen dat hij op deze positie finisht in eigen dorp. Ja, dat zou prachtig wezen. En ze hebben en ik een rustdag. Dus dan kan het feest maar losbarsten in wat zijn.
Ja, het gaat in een hut met de SKS-zielerij. Want na die eerste weken hebben we in de tweede weken nog maar 4 wedstrijden. Waarvan dit de eerste is. Morgen een reisdag, dan gaan we nog 2 dagen naar de Lemmer. En dan wordt het feest afsluiten op de Snitsermar. Dus het klinkt wel als een week, maar het zijn nog maar een paar wedstrijdjes. Het eigent in alle geval wel mooi, hè? Een bruin grutzeil en een witte fok. Uniformiteit. Qua plaatsje is het prachtig. De Snekerpan. Ik een scootje bouwt bij Roda op de Piep in Drachten. Een piepster, zoals ze zeggen. Jontje tredje. Al meer dan 100 jaar oud. Dit jaar op waai naar weer een boeironding en weer als eerste. En dat we toch eens een keer hoe de formule gaan. Kan ik wel eens even de gewichten van de scootjes nemen. Misschien bij tonrondingen als ze er nou omkomen. 1679 kilogram. 16.000. 16 ton dus. Een hastzandje. 163 kanten meter. En nog een heel meter erbij. De Snekerpan. Ja, al nog een keer kampioen. Douwe Visser. Dat is toch een fantastisch cv. En de nummer 2. Voor eerst de Woordziners. Weeg je haast 2000 kilo meer. En mooie ik een beetje meer tuig erbij ha. Die hebben 168,4 kantenmeter. Dat is zo'n kantenmeter meer. En dat is helemaal uitrekkend door de computer. En dat moet de scootjes in liek wegbrengen. De snitser zal weer met Roemewien naar onderen. Wilst de rest van de vloot allemaal nog aan het cruisen is. Jenne Wout. Altijd beziekend om nog wat vooruit te zielen. Dan pakken we de top 4 er even bij van deze formule. Jenne Wout is binnen. Een fractie zwider als de snitsers, maar dat ontrent elkaar haast niks. En hebben 164,4 meter erop. Dat is een kantenmeter meer dan
de snitsers. En dat klopt maar de kilo's precies dan. We zijn al op koers voor de tonnen. Dat zijn dan wel zielers van Uitersen. Of ze zitten in de dubbele cijfers, of ze zitten op het tweede plak. Ligt als in Elehuizen. Merkwaardige contrasten. Helemaal nog altijd op het derde stek. En dus docht ek Klaas Westerdijk goede zaken hier Joert. Het lijkt erop dat Jenne Wout dan nog altijd voor de vensters. Vensters maar dat er achter Del Cruisen. Verschillen ben net heel groot, maar groot genoeg. En dan volgens de gegevens is het Philips koetsje helemaal wat zwidder dan de snitsers. Maar mooi, wat minder tuga. Nou hoop ik net dat dat een typfoutje is. Of het moet al een verrekkening tussen de breedte en de holte en de lengte van het schip wezen. Wij zullen dat even nog eens zien. Ja, de Akkermers. Die nog wat van hun kampioenschap meidje willen, van die hege ambities. Dan zullen ze Joert inderdaad Joert erbij blijven matten. Ze zitten het vensterskoetje deun op de kont. En ik ben toch Sietse Brouwer en de mannen die langzamerhand een beetje achter het zakje. Hoe lang wordt er nog zield? Want dan hebben we de nummer 1. Snits, Douwevisser, 2, Woordzijn, Teke Klaas van der Meulen, 3, hele mannen, Klaas Westerdijk, 4, Jenne Wout, Gerard Pietersma, 4, Sietse Brouwer als 5e, 6e Nouwe Metonne, Pieter Meter van Akkerem. En het startskip ziet positie voor het beste plak. Werd de finish er straks in ken, maar die leidt er in elk geval nog net in. Zo in alle gevallen nog een cruiserak volgje. En daar dus ook de kans voor de commissie om dan een mooie finish erin te zetten. De Zuidwesthoeken draait hem hier nauw uw bakboord op tijd voor de Huizemers. En scoren dan toch weer een liets eindje niet voor. Dan ben de Huizemers ook naar voren gegaan. Maar die lijn laatst, hè? Ja, die winnen al de lijst en die mengen zich wat in de achterhoede van het middenveld. Want ook de dragsters moeten nou achter de Huizemers deel kruisen. Boord om boord, om de boei heen. Wils Auke de Groot
een opzitter gemaakt. Fokkille. Grut scoort bij tijd los. En op de snelheid van het schip in de draai om de tonnetje te komen. Maar Huizen profiteert, want die gaat er met gong omheen op dit stuit. En Snits is aan de andere kant van de Marel weer om een tonne heen. Ze lezen al een heel rak voor. Daar hebben we wat zijn en de hele mannenpas. En de achterijn, die leidt dus al een hele route achter. Ja. Nou is het een zonglaas, dus ze zitten wel in de Noorderbaan. Maar het zou me net verbazen dat de Snitsers hun wetje komen straks. En we sjuggen hier ook weer even een opzitter om de ton heen. Je kan nou met deze wien en met vlak wetter wat meer risico nemen. Want we zeggen op Starum, het Ljouwerterskoetsje, het ikbeziekje. Maar waar trok de grote golven van het Islamar bovenop de tonnen gooit. En nou slaat het een bol. Ja, de Huizemers die profiteren daar van het draaien van de Zuidwesthoeken wat heel starig gang. En die zijn er met gong omheen gezield. De Huizemers in de tussen staan nou naar plak 8. En de Zuidwesthoeken naar 9. En Frederik, kennen we al wat een tussenklassementje op maatje. Wat zou het betutten als Snits je de dagwinning pakt? Nou, dan krijgen ze er in elk geval zelf 0,9 punten bij. Dat zou betutten dat hij op 23,7 komen zoen. En dan de nummer 2. Op dit stuit is dat wat zijn. Die speelt in het klassement geen rol. De nummer 3, de hele mannen, zit echt nog een eindje achterin. Speelt er echt nog net direct een rol in, maar... Hij is, ja, de grauwstes is nog afwachten het gemiddelde van de wedstrijden. Kevin het zezen. Nee. Maar voor eerst zou die in het klassement voorbij wezen. En de Lemsters ik, als ze op deze positie varen. Op noemen zo'n. Het Schubert-Zutten, de douwe visser van Snits, zoals hij nou zielt, de eerste positie in het klassement overneemt. Van 6 naar 1, dat zou wel een supersprong wezen. Het zegt wat over de spanning voorin en hoe dicht het binnen wel leidt. Het zal allegaar onder voorbehoud wezen, want er rennen verskate protesten. Het is maar correct wat er allegaar maar gebeurt. En wat is er nog mogelijk in die laatste rakken? Nou, de Snekerpan die hoeft nergens door in te zetten. Die had een strijdlengte voorsprong op de nummers 2, 3, 4. Die koerst hier keurig gewoon op toch alweer zijn tweede weenstand. Zielt wat wisselvallig. Had ik een paar mindere uitslagen. Ik een 9 en een 8 en een 7. Maar ik 2 overwinningen. In Terhinnen winnen ze de beste. En ik op Ela Huizen ziel de douwe visser strak naar het eerste plak. En er komt nou een bij hier bij wat zijn. Het is alles of het is niks. Of niks, maar minder.
Wat zijn in duel met de hele mannen. Wat zijn leidt er keurig boven. Controleert. Kan reageren op de hele mannen. En ja, wat zou het voor deze man toch machtig mooi was als hij hier als tweede eindigen kon. En dan even langs de onderkant. Heerenveen leidt voor eerst op het 5e plak. Als die er die 5 punten bij krijgen, komen die op 26 punten. Dan komen die ook in de top 3. Maar nogmaals, het hing er nog even vanaf. Wat komt er uit die protesten? Wat wordt er wel net tawiest? En daar is Snits alweer. De eerste onderste tonnen. Dat ze al voor de tweede keer omheen draaien. Die komt maar uit, zei de man op het achterdek. Nog geen finishvlaggen, Simon. Wat ken jij nou wat nog? Gaat hij nog in de onval op de nummers 2 en 3? Vanzelfs, dat zal er wollen. Zijn kampioenschap is ik net zo denderend en dan het van de voren tocht hier. De koprenner op de voorgrond. De nummers 2 en 3 daarachter. Die moeten nog om de tonnen. En de hele mannen had aardig de gong erin. Daar nog bij 4 achter Jenne Wout. Die liet het hier toch een beetje belies aan te matten op dat podium. En waar is Heerenveen? Daarachter de Acramus en hier de Vensters. Die liet je toch wat leger of wat heger in de mat te lezen, maar ik een heel eind achter. Zo'n zei dan ik de Acramus nog voor ging laten matten. De Acramus in bij de laatste tussen staan nog op plak 6. Wat die daar een 5e plak van mij te kennen. Komen die op 24,8. En dan bleven ze nog correct voor het vingen. Die komt dan op 27 punten. En de Lemmer. Wat kan de Lemmer? De nummer 12 van nou nog in het klassement. Als die hier op het zo'n plak blijft, komen die op 26 punten. Dan kroept het echt helemaal in onder. Wat zijn? Onderwijs naar de onderste tonnen. Ziet er goed uit. Nog altijd het tweede plak van wat zijn. De hele mannen op nummer 3. En daarachter kan het wel eens heel interessant worden tussen Heerenveen, Akrum en Jenne Wout. Ja. Je zit ik al een groot gaatje, dan lijkt Jenne Wout er toch een eind uit.
Klaas Westerdijk. Op podiumkoers. Tredde stek. Die zocht dat het verschil met de nummer 4, Jennewoord, groeit is. Jenneveen in duel met Akrum. Akrum leidt Heger. Maar maakt misschien ook nog wat verder zielen. En de vensters die moeten hier per route toch wat metertjes gaan litten. Binnen al zakken van de tweede plak naar de derde plak naar het vierde plak. Zelfs naar het vijfde. Kan ze dat dan vasthouden of kan Akrum profiteren daarvan? De Akkermers lezen boppen de vensters. En had dus naar alle gedachten bij de tonnen het voordeel. Of kan het vinden daar nog voordeel? Dat zal een toer worden. Jennewoord in alle geval op het vierde plak. Gerhard Pietersma consolideert zijn vierde positie. Maar dit wordt een boeiende situatie. Pieter Meter had het vensterscootje hier in de tangen. Komt dichter bij de tonnen uit. En zal hier naar alle gedachten voorrang uitdwingen. Of kan de Gerben van Manen door een toekomanoeuvre daar nog voordeel? Het waait net zo hut, dus ik denk dat Sietse Brouwer kiest voor de veiligheid. En waarom zouden dat ik net doe aan? Hij zit er zo mooi bij in het klassement. Geen onnodige risico's. Roem naar de tonneta. Maar Pieter Meter, die kent daar haast tussen. Slag het nog bij de vensters. Ze beziek je het al. Maar ik denk dat Akrum daar de ruimte krijgt om het tussen te draaien. Nou, hij had de gonger weer in. Ze krijgen de ruimte, maar kunnen er net optimaal van profiteren. Maar de spanning hier om dit plakje zit er nog volop in hier. Ze hing je aan een touwtje met elkaar. Het kind nog precies voor het vensterscootje. Ze blijven nog op het vierde plak staan. Correct voor de Akkermers. Maar het verschil is Listerwan. Ja, en hoe groot het verschil intussen wan is in deze wedstrijd. Wielst hier de nummers 4 en 5 en 6 mag ik zeggen, om de onderste tonnen beginnen. Is aan de andere kant van de mar de snekerpan alweer om de bovenste tonnen heen. Wiels de snitsers iedere route zijn voorsprong uitbouwt. De vorige route ziet er al 3 minuten tussen Waardsijn en het snitsersgoedje. Ja, en wat gebeurt hier? De lemmer, die krijgt nog de nummer zo'n. Sluit hier achter, zover dat ik het zien kan, het Huizemerskoetje jongen. Ja, dan is het Huizemerskoetje toch behoorlijk naar voren zieltje. Ze gaan nog even achteronlijn. Maar zij passeren hier de lemmer. En ondertussen krijgen we terug dat er een finish in de marlijn is. Dus kunnen we u straks opmeidje
voor de finish van de Snekerpan in eerste instantie. Maar dan kan het om een aantal plakjes nog hartstikke spannend worden. Hoe komt het tussen het Veen en Akkerum? Die gongen haast tegelijk om de tonnen heen. En ik, Huzum en Lemmer zitten vlak bij elkaar. Drachten en de Zuidwesthoeken komen ik haast gelijktijdig om de bovenste boei heen. Dus voorin zal er net zo volle wisseling wezen. Maar in de middenmoot kan nog van alles gebeuren. De Zuidwesthoek. Wappert er nog het rode vlagje. Maar ik bij Drachten een reed vlagje. Ja, en bij de Zuidwesthoek ik nog. Dan krijgen we straks een startschot. Maar kan het nog lang worden voordat we de complete klassement van Joert op maatje kennen. Want de jury zal een drokke joen beleven. Ja, Drachten zit er 2 keer in, hè? Ja, Eerst met Grauw en later nog maar de Zuidwesthoeken. Dus die moeten helemaal vrezen. En dan zie wij straks even het startskip. Om te bepalen waar de finish ongeveer in de maar leidt. Leeuwters sluiten de regen als nummer 11. Nummer 11 betekent Joert het laatste plak. Want nee, de scootje van de Jouwer en langwaar missen we Joert ook het scootje van Grauw wat mij aanrij de strijd verletten moest. Hoe vier maat de Snekerpannen nog zielen om terug de finishlijn te gaan? De finishvlaggen, de wit met het blauwe blok erin, hangt in het startskip. Ze kiezen de kant van de wal met het publiek uiteraard. En waarschijnlijk met de Snekerpan 1 keer om de boppentonnen heen. Of soort een orenroute worden, wat denk je? ik denk dat de kotter gewoon bij de boppentonnen leidt. Ik ken het van hier net zien, maar dat gewoon het ronden van de boppentonnen. En in die lijn leidt dan ik nog de kotter mooi en redentonnen. En dan zullen ze dan door de finish gaan. De Snekerpan op koers naar alweer een oorwinning. En ook naar hele goede zaken in het algemeen klassement. En Liek Douwe Visser dan in het begin van de week wat stroef uit de start te komen. Hij beschuurt het hoe 14 dagen en liet hem net gek maatje. En komt heel mooi op stoom deze tweede deel van de week. Maar ik even naar rechts, zeg je?
Ja, de grootste spanning zit je vooral in dat groepje achter Douwe Visser. Wat zijn nog altijd tweede, derde de hele mannen 4 Jennewaard, 5 Jereveen, 6 Akkerum. Dat groepje, daar zou mogelijkerwijs nog een verhoring inkomen kennen. Die zitten heel dicht bij elkaar. Ja, die komen hier heel duim bij elkaar. Dan ben je haast 2 uur aan het zielen. En dan draai je maar zien 4 haast gelijktijdig om de boei heen. Wat zijn nog altijd binnenste schip? Ja, dit moet het vinger wezen. Want het woord zijn hele mannen en Jennewaard binnen al om de boei heen. Oké. Het is een beetje moeilijk te zien, maar dit zien lucht. En dan gaat Jereveen eerst. Dan Akkerum, mooi Pietermeter. En dan zit Huzum, daar ik alweer prachtig bij. En Lemmer, daar weer achter. Ja, en wat is hier nog mogelijk op de streep? Want als Ian er wat achter zit, de onvalling dit. En de voorste, ja, die zit als deze op welk scootje mag ik nou reageren? Dat vlak achter mij zit of daarachter. Want je gaat wat verdedigen naar de finish daar. Een extra slagje is net zo slim. Dus heel benieuwd wat daaruit komt. Wils de finishlijn bij de startkotter leidt. We kon het correct even zien. Horen we de Snekerpan kruist naar de boppenkant van de Marta, naar de wal met het volk en kan gewoon bij de startkotter delzielen om te finishen. En dan kan de ereronde direct uiteenzetten voor dat publiek del. En dan hebben we hier toch weer een prachtig mooie ziel met je getroffen, hè? Schitterende omstandigheden. Ik denk voor Elsning een redelijke leek. Voor het publiek in elk geval prachtig waar, maar een hele mooie street. Ja, en toch het jetbed ziel, maar toch altijd spietig dat er dan een scootje met averij naar de kant mat. En in dit geval de koprenner zelfs. Ja. En dus is wat zijn misschien wel een heel wichtige wedstrijd straks voor het eindklassement. Want dat wordt hier behoorlijk op een kop zet. En het zou samen kennen dat de nummer 6 van de Moon van de Jonne de nummer 1 wordt. En dan hebben we het vanzelfs over Douwe Visser van de Snekerpan. Nou liep het de wien duidelijk wat uit te nemen. Maar daar had deze skipper mooi zijn bemanning geen les meer van. Het startskip is in zicht. Straks een klapje omheen, 1 keer door de wien en hij zielt hem naar de winst. De laatste meters. Het lijkt het maar een smal finishlijntje. Ja, maar dat had je ik net nodig. Ik bedoel, Dat ze met z'n zijzen omkomen. Ja, maar dan nog kun je de positie kiezen. Ik bedoel, op mijn start is het oors. De finish hoeft net zo lang als de startlijn te wezen. Had Douwe Visser een adviseur aan boord. Zie het van de week is zijn dochter er nog. Nou, sjurren we. En daar is het finishkort voor Snits. Nee, de winst in Terhinnen en in Elehuizen. Nou dan de derde oerwinning van Douwe Visser. Hij is de beste op wat zijn. En zal in alle gedachten een sprongmeidje in het klassement.
En we zeggen al dat uw collega Geertje de Vries onboord takelen is. Dus wij wachten even op het interview met de winnende schipper Douwe Visser van de Sneekerpan. Ja, Douwe Visser, opnieuw winnaar. Dit is de derde oorwinning. Vertel eens even uit die startwaai. Lieke het mij helemaal net zo dat je hem daar fantastisch inline. Nee, helemaal niet. Want Willem die shit kreeg Bob is en die ran harder uit die startwaai. Dus die sluit is eigenlijk helemaal op. Dus we gingen eigenlijk helemaal de vernieling in. Maar ja, een uitsprong en sturen wat voet. En dat voelt heel gelukkig uit op time. Dus zeker eerst helemaal niet zo uit, maar in die bakbeslag zeg het er heel mooi. In één keer draaide er weer een beetje naar rechts. En ja, dat pikt me hem heel leuk op. Dus ja, dat is eigenlijk het feit dat Willem is opsluit en we daar terug een noodsprongmaatje moeten. Dus dankjewel Willem, zou ik maar zeggen. Mooie oorwinning, dus dat is nooit weer heel normaal in het klassement. Ja, dat zullen we ja. Ja, wij hebben weinig punten er nou bij vanzelf. En ik weet, Albert is hier daar in de middenmoot. Dus academiek, ja, dat zullen we jong. Ja, ik heb geen beelden bij, hè, maar ik vertrouw helemaal op tijd, dat wist. En Grauw heeft eruit gegaan, maar ja, vrij. Oké. Ik denk wat dit daar nog gewoon. Ik zeg hem strikken, maar averij. Dat is mooi. En gewoon. Een lummel kapot. Ach, jeetje. Maar ja, dan krijgt hij dus gemiddelde punten. Dus hij bloedt eerst in, maar dat is nou tweede in het klassement. Dit gaat weer de goede kant uit. Ja, nou ja, tuurlijk. Daar doe je het voor, hè? Zo heet mogelijk te eindigen. Ja, best. Prima. En nou weet ik dat van de morgen dat die even druk maken heeft over alles wat er mooi lang waar speelt. Kerst dan toch de kop vrij maatje om Jood goed te zien? Nou, dat is best wel moeilijk. Hè? Wat er in het begin van het zieling gebeurde en nou maar lang waar. En ja, zoals ik zei, ik voel me toch betrokken. Zolang als ik van mijn bestaan op deze wereld me bewust ben ik al bij de SKS. Ja, dat doet hij wat. Ja, ik vind het zeer kwalijk. En, ja, oké. Dan letten we het mooi bij de Stuart. We prachtig 0,9 punten erbij. En het doet volslijn mooi in het klassement. Lokweens Douwe. Dankjewel. Dat weer Douwe Visser van Snit. De winnaar van Ja, dan zie je dat zelfs een routinier als Douwe Visser hier heel emotioneel wordt op het moment dat het gaat over het scootje van Langwaar. De toestand van zijn SKS, waar hij is toch betrokken bij Field. Hij, ja, dat rekt hem. En wij wachten op het startschot van de nummer 2, want dat zullen alle gedachten heel mooi worden wat zijn. Ja, Terke Klaas van der Meul mij wat zijn voor de tweede keer als tweede over de finish. Nee, die mooie positie in Eerlehuizen, nou dus ook op het eigen wetter. En dat is toch een enorme opstekker voor deze bemanning. Ja, Sjurk eens even hoe blied ze. En, geweldig. Toch een zwidderskip zoals we constateerd hier in Jedder. Maar dit lichte waar. Toch een prachtig tweede plakje voor deze man. Deze kende jong mooi een gerust hart. Wat zou hij niet varen? En dan op het derde plak komt er aan de hele mannen. Ja, ik een poer beste slag van deze Klaas Westerdijk en zijn bemanning. Jongen, wat een debuut. Weer op het podium. Het lijkt erop dat we weer een hele nieuwe generatie zielers hier begroet kennen. Hè? Want dit zijn alle jonge mensen. Ja, en als je dan zo jong bent en zo cool en zo al het oerzicht ha en rustig een wedstrijd lezen kennen en uitzielen kennen, dan belooft dit nog wat. Dan is dit een verrassende generatie. Gerhard Pietersma met het scootje van Janne Wout zielt naar het vierde plak uiteindelijk bij Wout zijn. Ja, En eerlijk is eerlijk, dit is voor hem het beste resultaat van de hele zielerij op nota.
Ja, en sjuggen we dan even het verschil bij de orenman op dek. En deze had al wat langer zield. Hier zitten de man rustig op dek, wiels ze ja, toch een prachtige wedstrijd zield ha. Ja, maar ze komen natuurlijk net ervoor om in de marge mee te doen. En in het klassement staan ze gewoon echt in de tweede helft. Dus ik denk dat ze heel teleurgesteld zijn en dat dit net een protogoed maakt wordt. Ze hebben eerste prijzen nodig. Sietse Brouwer. Ken dan zien, vijfde plakje, kan hij dat behoren? Ja, er op het vijfde plakje. Wel wat oorzaken, maar keurig. En de man hebben nou weer een vijfde zei ik al, maar zitten nog steeds de hele week in de top 6. Dus Sietse Brouwer en het Jereveen, de meest constante zieler van het SKS 2000 ontnota. Ja, daar ben je even blij, want die zin zit bij die man net vol op dek, ja. En dan die druk erop, dan vril je jezelf even door de holle. Dan is er even ontlading naar die finish. En wij blijven de Akkermers. Koprenner van die eerste week. Oorzaken intussen naar de tweede plak. Kan die dan positie 6 oer de streek helje? Pieter Meter. Ja, daar gaat een hand omheen. Zesde plak. Ja, net super goed, maar ook net striem in. Zij bleef in elk geval in beeld voor een goede klassering. En dan zien we hier nog even een volle strijd om de plakjes zo'n 8 en Jochen. De Lemmer draait jeder, kan die dan de finishlijn al onzielen. Daarboven moet de Zuidwesthoeken zitten. En daarachter de Huzemers. Ken de opstekker van Lemmer dan jeder door de lijn dan die van de Zuidwesthoek. Het had er alles kei voor dat de Lemsters toch nog een plakje opscoren. Ja, die krijgt het schot nevens mij voor plak zo'n. Het is nog net officieel bevestigd, maar vanuit deze camerahoek ligt het toch inderdaad dat ja, de Lemsters binnen als zonde eindigt. En de Huzemers als 8e. Nee, de Zuidwesthoeken is 8. Oh ja. De Huzemers zijn aanzakken. Naar het nieuwe plak. Wil ze zo mooi opklommen in. Toch nog in die laatste route nog wat wisselingen. Ja, inderdaad. Daar is het schot voor Huzem. Plakje Jochen in het laatste rak. Toch nog 2 verspelen. Drachten gaat aan op plak nummer 10. En dat betekent dat de Ljouters genoegen nemen moeten met het 11e plak. Wat Joert ook betekent het laatste plak. En dan hebben we om goed 4 uur eigenlijk op INI alle scootjes al oer de finish. Dan is het vlak gang, Joert. Ja, ik denk een hele mooie wedstrijd. Keurig. Ja, er zullen een paar skippen wezen die natuurlijk nog wat onvallen. Maar er is een mooie strijdleven. Dus wie je genoeg tijd om te vallen. De wind zakt er ietsje meer uit. Dus de complimenten voor de commissie wat zijn. Met deze prachtige zielerij en de mooie baan. En bij dit prachtige plaatsje van het scootje van Ljouwert komt er dan eigenlijk een eind aan onze livestream van de middag. Zoals je weet, morgen een restdag, dus geen zielerij. En dan ben we woensdag en donderdag waarom bij de Lemmer om het dag letter de vreeds uit te sluiten op de Snitsermar. Een vreemde zielerij dus. We starten nog met 12 scootjes. We finishen maar met 11. En dus te hoopje
dat we woensdag weer gewoon een vloot hebben van tolverskoetjes en dat de averij van de Grausters tafvalt. Graag ont de volgende keer, dat zal dus worden op de Lemmer.
Succes op een lemmer en dan later snits maar nog even. En zwaar je dat is nog eens even bij de eerste strijd is. Ja, zo we doen. Dankjewel. Zo we doen. Dankjewel. De eerste strijd is. Ja, zo we doen. Dankjewel. Ja, zo we doen. Dankjewel. Willem Zwager is skipper van het Willem Zwager. Willem Zwager is skipper van het Ljouwte Scootje. Dat is weer meer een beetje 12 voor mij. Is 63. Ja, zo we doen. Willem Zwager is skipper van het Ljouwte Scootje.